Nood de stellingen steen en de stritten afzet binnen, kan de inrichting van de plein en stritten beginnen. Bedrijven, sportverenigingen en maatschappelijke organisaties, ze krijgen alle jaar een plakje. Maar voordat zij in de spotlights komen, wie het justerjoen eerst tijd voor feest. Het wordt grif de mooiste editie van de laatste jaren. De kleedjesmerk hier in Dokkum is los. Maar voordat er kocht worden kan, moet er natuurlijk eerst wel uitpakt worden. En dat is soms nog wel een klusje. Jo, had je de tossen vol? Ik heb de tassen vol, dat is van mijn kleinkinderen. En die geven verkeepje. Dus de oma is inspireerd. Oh, het uitpakken is het meeste werk. Dat dacht ik al, want Jo, had je een soort spul lissen. Ja, en dan ben ik nog een dienst klaar. Nee, hoeveel dozen had je nog? Deze en die. En daar zit ik nog spul in. Je staat vandaag hier op de kleedjesmarkt, maar jij hebt je gitaar meegenomen. Nou, ik vind het wel leuk, want vorig jaar ging ik ook gitaar spelen op de markt. En daar had ik vorig jaar 12 euro verdiend, dus ik vond het leuk om dit jaar ook te gaan. Jaren bij Stichting Stadsfeest in Dokkum de vrijmarkt op Koningsdag zelf. En dit keer op zaterdag. Want ja, we gaan hier wat oors bedaan in Dokkum. Ja, merk je hem ook al op verschil in de drukte? Nou, eigenlijk wisten we net zo goed wat we verwachten moesten. We dachten, het is al je oors als oors, wat komt erop aan? Maar het valt me eigenlijk totaal net in. Het is een hartstikke volle meeskanaal. Het Sintje komt er een beetje bij. Dus ik denk dat we gewoon, krijgen dus alle oren hier gewoon een succesvolle vrijmarkt hadden hier. Wat zit er al in de boze? Nou, we hebben tassen en ja, vooral, we hebben ook heel veel kleding en speelgoed. De gemeente Noord-Eerst-Friesland wil vanzelf Shellitten onder de koninklijke familie dat er hier van alles gebeurt. En daarom ben ik bedrijven uitnodigen om onder andere innovaties aan te litten. En dan valt Tisse wel op, midden op een ziel. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, eerst maar even de vraag, wat is dit? Dit is een Herappel selectiekarre. En die selecteert de zieke planten door middel van AI-camera's. Nou, we gaan hier even een proefopstelling maken, zodat je zien kan maar ben de Herappelplanten in beeld. En die camera's, ben AI-camera's, die detecteren virussen in de Herappelplant. Die ben jeder in de camera's zodat jeder dan het menselijke eeg. En op het moment zeg maar, dat er dan een virus zien wordt, dan kun je wel zien, maar dan komt er in de Herappel een blue spot. Oh ja. En die maakt je in, dus dan wordt die blue spot zeg maar, en dan stopt het de karre. Nou ja, en dan kun je hem verwijderen. Nou, best klaar voor? Ik wel. Nou. Omheen? Ja, omheen. Oh, dat gaat vrij rap. En hij gaat omheen naar beneden, dan heeft het beter uitzicht? Of? Ja, dan heb je beter zicht op je rappenplanten. En je wil vanzelfs de koninklijke familie dit alle keer uitlezen, je wil het zien laten. Hoe groot acht je de kans dat dadelijk een koninklijke persoon hier ook plak in neemt? Nou, die kans die achten wij heel groot. Wij, Robert en ik, maar we zijn van nou, we gaan al vast op de stoel zitten. Ja, ja. We loeken een beetje de aandacht naar u staan. Nou ja, en dan zullen we zien, maar we willen nog maximaal op de stoel krijgen natuurlijk. En dan hebben we die grote rede machine, maar daaronder denk je het misschien ik wel een heel groot gedeelte oer. Dat zijn de jerappels, dat zijn de planten. En ja, Jo weet alles van die jerappels, want dit is echt een jerappelstreek, hè? Ja, dit is als je gewoon je inbeeldt wat het betekent hier in de Waddenregio.
dat zeg maar, de pootaardappelteelt in de Waddenregio, dat voedt al zo'n 425 miljoen mensen in de wereld uiteindelijk. Dus het is echt de start van de wereldvoedselvoorziening, wat hier in de regio speelt. Dus het lijf van de hand dat Jim hier X-tien, neem ik aan. Precies, met meerdere innovaties. En dit gaat eigenlijk over rasontwikkeling. Ja, want wat wil je het koninklijke hoes mooi, Jan? Ja, nou dit zijn inderdaad, iedere plant is hier verschillend. Dat zijn we wel gewend in de veredeling. En uiteindelijk wordt het een ras en dan zijn alle planten hetzelfde. En de innovatie waar we hiermee staan, dat gaat eigenlijk om het verschil tussen deze zaadjes en die knol. Want we hebben nu ons eerste ras voor Kenia hebben geregistreerd. En dat is een ras waar je niet start vanuit knollen, maar dan start je eigenlijk vanuit zaadjes. En dan heb je aan een koffiekopje zaadjes is hetzelfde volume als een zeecontainer van 25 ton pootaardappelen. Heb je nog een favoriet bij het koninklijk huis dat je hoopt dat die even bij je del komt? Nee, nou het mooiste is natuurlijk als of onze koning of onze koningin langskomt. Maar iedereen is welkom en we gaan het verhaal goed neerzetten. En dan praten ze onderling op de terugweg elkaar wel bij, denk ik. Dat denk ik. In de bus is een lange rit nog wel weer om. Precies. Dus dan zullen ze het verst door die appels zijn. Zeker weten. Net alleen nog in Dokkum wordt het feest viert. Ek in het Warpen is Koningsdij verskoot van Manje naar Joet. 3, 2, 1. En ons organiseren je met altijd op Koningsdag, dit keer net. Nee, we doen het dit keer net. Omdat de koning naar Dokkum komt en wie mensen de kans gaan willen om echt daarheen te gaan. Weet je dat je met krijgt wat oors organiseren moesten? Nee, we moesten net, maar we woonden het wel graag om iedereen de kans te gaan. Hoe gaat het? Goed. Ja, dit vaker dan hier? Ja. Ik mag even bij de conditie wat oppakken, maar een blessures hoor, maar dat gaat wel aardig. Het is mooi waar, dus we gaan er lekker voor. Ja, zo goed. Dit hele weekend binnen er andere activiteiten in de regio. Ik natuurlijk ook van Koningsdag in Dokkum en zo. Doe je hem daar nog iets extra's mee hier in Kalm? Daar hebben we wel een uitdag dat we dan wat extra's organiseren in dit weekend. Zodat ik mensen van Dokkum echt hier kunnen komen. We hebben vanmiddag het kindercircus Saranti, die komen uit Ljouwtwijk. Die hebben vregen dat ze voor de band wat willen organiseren. En dat doen ze wel. We hadden zelf nog even een springkussen weer regelen en het is nog wel aardig druk zat te zien. Wist ik van plan om Manje naar de koning te gaan in Dokkum? Nee, ik niet. Wat dan? Ik ga naar Zwolle. Ik vind het hartstikke mooi. Dokkum in de picture, toch? Hast je de koning al een keer zien? Ik ga hem nooit zien. En ik weet ook niet dat ik een boosje in, want ik vind het misschien wel een apart figuur, kan ik heel eerlijk mee zijn. Nou jongen, wat moet ik nog in Dokkum, want het in Kalm hartstikke gezellig is. Het is smoor erop, dus ik kan wel stroffelen door de mensen. 21, 21. Wij hier in Bedaard hebben we eigenlijk altijd om en bij Koningsdag hebben we Oranjefeest. En dat horen we gewoon zo. Dat denk ik wel dat we de meesten hier wat in Bedaard krijgen. Bij nog 2 dagen te gaan is het oortellen dan nou echt begonnen. Morgen dan ben we er weer en dan zullen we in de hotels, want ze verwachten een soort publiek van buiten Friesland. En correct als oor sluiten we deze aflevering van De Kroon op Dokkum aan met uw eigen koning, Bouke Koning. Koningsdag is natuurlijk net alleen nog voor Dokkum, een van de Alversteden, maar ook voor alle 52 dorpen in de gemeente. En daar gaan we natuurlijk ook omdenken aan doen. Dus we konden eens even weer dat kip. Is dat echt zo koud? Dat is een krekkenplakje. Je glijdt me even om. Nou, krijg wat toch? We gaan op naar Diers. En die kjalt hier natuurlijk, omdat we wat leuks doen gaan met die koning. Want in Dokkum is het hek op 27 april een ijsbaan. Nou, als dit goed komt, dan ga ik net leren schaatsen. Ah, mijn maat. Op naar de koek- en soapie tent en ik wil mijn stempel.